3 maart en we staan bij een van de meren van Kosi Bay. En daar gaan we vandaag een boottocht over maken. We kunnen snorkelen, maar er zitten ook nijlpaarden. Oké, ons staat in ons soort. Wacht. Heb je er zin in, Annemarie? Ja, ik zie nog wel uit aan nou. Er zijn hier 3 meren. Ik geloof dat het zoetwatermeren zijn. Die staan met elkaar in verbinding en die komen uit in de zee bij Kosi Bay. Onze boot.